rollators en douchekrukjes een tweede limbjaan. Dat doen de leerling van praktiekschool Pro Dokkum. Ze repareren de helpmiddels en na een goede check komt het geweld in de verkoop bij de hulpmiddelen-outlet. Handen bezig wijzen dat iets dwaas. Dat is net gewoon heel tijd achter de computer zit of zo. Wat is dat is veel leuk dan. Dus zo proberen wij jongeren die wat boeten vallen en schip vallen ontwerp te krijgen, ook onbetaalbaar werk, een stukje duurzaamheid erbij, en op die manier mooi circulair te werken. Het gaat hartstikke goed en ze hadden er hartstikke veel plezier in, dat zus die wel. Ze zijn aan het vleien en aan het dragen om de boel weer in elkaar te krijgen en om het goed skin te krijgen en zodat wij het weer in de winkel zetten kunnen. Deze dingen is hierin aan van. En wat ik dat weet is door dat derde een model is van wat deze keer worden. Hoewel er een voorbeeld stiert, is het net eenvoudig om een rollator weer op het chillen te krijgen. Maar Jan, die redt er mij. Ik zit nu weer op Pro Dokkum nog, dat is dan weer een praktijkschool. Dus dat is net zo moeilijk voor mij, maar dat valt er van een persoon af natuurlijk. We hopen dat mensen aan twee kanten snijden. Dat ben hier in scholen door deze leerlijn echt wat opdagen met betrekking tot techniek. Dus ze kunnen wat sleutelen, ze kunnen wat dingen uit halen. Vervolgens binnen de stageplank misschien boetenscholen mogelijk. En we hopen op die manier ben je hier op te leiden om op 4 stage misschien wel ergens een beurt te krijgen. Maar ik hoop dat dit twist te sterk is. Dat zeker.